Hoi, ik ben Robbe en welkom bij deze lesreeks over computationeel denken en JavaScript. In deze lesvideo gaan we aan de slag met hoofdstuk 2 van onze oefeningreeks en gaat het gaan over datatypes en de sequentie. Als we eventjes overschakelen naar onze Dodona-omgeving, wel, we hebben hier een aantal oefeningen. We gaan ze deze keer niet allemaal samen maken op video, maar wel de aanzet geven. We zullen het eerst hebben over datatypes. We hebben in de vorige video al gesproken over variabelen. Dat zijn die plaatsen in het geheugen waar je een naam op kan schrijven en waar je dus een stukje data in kan plaatsen. Data heeft een datatype. In de vorige hoofdstuk hebben we datatype string gezien. Geen kledingstuk, nogmaals, maar een reeks aan karakters. Bijvoorbeeld naam, familienaam, geboorteplaats. Dat zijn allemaal tekens die computer gaat gebruiken, gaat dat zien als string. We gaan dus die gegevens met datatype string bewaren in de variabele. Bijvoorbeeld mijn voornaam, Robbe, ga ik als string bewaren in de variabele. Ik ga dat op de zijkant schrijven, voornaam. Als mijn code groter wordt, kan ik dan gewoon verwijzen naar een variabele en dat zal het allemaal iets efficiënter maken. Het is ook een belangrijke stap bij dat computationeel denken wanneer je aan het abstraheren gaat. Dan ga je eigenlijk gebruik maken om een concreet probleem abstract te maken. En dat ga je heel vaak doen door gebruik te maken van variabelen. Nu, in dat tweede hoofdstuk maken we kennis met een nieuwe variabele. Het is eigenlijk vrij evidente, totdat je ziet wat het verschil is met bijvoorbeeld strings. En wel, dat is nu de variabele numbers, of nummers, getallen. We gaan eigenlijk aan het rekenen slaan. De vorige keer hebben we enkel gegevens op het scherm geprint. Ik heb de vorige keer gezegd ook, een computer is een grote sterke rekenmachine. Het is dus de bedoeling dat wij ook een beetje aan het rekenen slaan daarmee natuurlijk. We hebben hier een opgave. Dus Fred heeft voor zijn rondreis wat geld opzij gezet op een zichtrekening. Daar staat momenteel 500 euro op. Omdat er deze reis nog enkele grote kosten zitten aan te komen, besluit Fred hier 275 euro bij te plaatsen. Hij gaat naar een bank in de buurt van de camping waar hij verblijft. Eenmaal bij de bank stelt hij vast dat er iets fout loopt met de terminal. Er werd gemorreld met de code van het automaat. We kunnen toevallig die code inkijken en daar staat var rekening is 500, var storting is 275, var rekening is rekening en die storting samen, we gaan dat optellen. Console log, uw nieuwe saldo bedraagt rekening euro. Dus hier zie je, dit plusteken hier zal zorgen dat dit een optelling wordt. Terwijl dit plusteken eigenlijk gebruikt wordt om te concateneren, om die allemaal aan elkaar te klikken. Dus die twee plustekentjes, dat was iets dat opvalt, gaan iets anders teweeg brengen. Ik zal die code eens kopiëren en ik ga die in mijn papyrusomgeving eventjes plakken. Nogmaals, oefeningen verkrijg je in de Dodona-omgeving. Oefeningen maak je in bijvoorbeeld Papyrus of JS Fiddle en die breng je terug naar die Dodona-omgeving om in te dienen en daar krijg je dan feedback. Dit is dus ons klapblad. Als ik die oefening nu hier uitvoer, ik heb 500 euro, ik stort daar 275 euro bij, dan heb ik 500.275 euro plotseling. Ik ben dus blijkbaar een heel pak rijker geworden in deze oefening dan gedacht. Wat loopt er hier fout? Het loopt eigenlijk fout bij datatype. Als we hier kijken naar datatype dat wij parkeren in variabele rekening, staat daar 500. Wij hebben door dat dat een getal is. Maar de computer denkt of leest, ik zie aanhalingstekens staan. Dus dat is datatype string. Dus hier gaat hij helemaal niet optellen met dat plusteken. Nee, hier gaat hij concateneren. Hij gaat die 500 en die 275 gewoon tegen elkaar plaatsen. Niet de bedoeling natuurlijk. Als wij dit van datatype veranderen, dit zijn gewone getallen, geen strings meer, dan krijgen we dus wel het gevraagde resultaat, 775 euro. Dus het verhaaltje had er een sloeber gesleuteld aan die code om dus meer geld op zijn rekening te kunnen zetten door maar 275 euro daarin te steken, plotseling een veelvoud van het bedrag op zijn rekening te zien verschijnen. Voilà. Dus hier zien we dus dat het wel een verschil maakt. In JavaScript kan je niet zomaar beginnen rekenen met strings, dat zal niet zo goed uitkomen. Later zal je ook leren, als we aan de slag gaan met bijvoorbeeld Python, dat er wel nog een verschil bestaat tussen numbers met een comma getal of een decimaal getal of gehele getallen, maar dat is allemaal voor later. Vervolgens de sequentie. Ik heb het al eens gezegd bij die oefening met voornaam, familienaam. Een computer is een strikt logische machine en die zal dingen stapje per stapje uitvoeren. Dat wil dus zeggen, als je iets op de eerste regel schrijft, zal hij die stap als eerste uitvoeren.
Heb je een IKEA-kast, zal je eerst stap 1 doen. Heb je een Lego-bouwset, zal je eerst de eerste stap doen. Computers werken ook strikt in volgorde of in sequentie. Gegeven, het kassasysteem aan het tankstation lijkt een eigenaardige berekening te maken. Deze oefening reeks heeft iets met defecte kassas. Fred koopt er 4 flesjes cola aan €3,50 per stuk. Tankstations zijn meestal iets duurder dan de supermarkt, no surprise there. Daarboven hoort Fred ook 10% tax te betalen in de vorm van statiegeld. Dus dat is eigenlijk geld dat hij eerst moet betalen, later krijgt hij dat wel terug, maar hij moet het eerst kunnen betalen. De kassa levert mij volgend resultaat. Het is enkel in wiskundetaal opgeschreven, geen JavaScript-code. 1 keer cola, 0,5 liter, kost 3,50. 10% van 3,50 is 0,35. 4 keer 3,5, want hij koopt 4 van die flesjes. Dan gaat hij dat moeten betalen en dan komt er dus 35 cent bij, €14,35. Wat loopt er hier dus mis? Wel, hier wordt die 35 cent er op het einde bijgeteld. Dus wat er eigenlijk gebeurt is, hij koopt die flesjes, doet de vermenigvuldiging en nadien komt die 35 cent erbij. Wat zou er moeten gebeuren? Hij koopt een flesje, er komt er 35 cent bij en die handeling, het flesje en die 35 cent, wordt 4 keer uitgevoerd. Die sequentie is hier fout. Je gaat dus eerst vermenigvuldigen en daarna nog iets optellen. Eigenlijk moet je eerst die optelling doen en nadien weer vermenigvuldigen. Dat zou veel correcter zijn. Dus, als we dat willen corrigeren, zouden we kunnen zeggen var cola 3,5. Eigenlijk moet daar statiegeld bij, dus var statiegeld is 0,35. Opgelet ook, als je aan het programmeren gaat met comma-getallen of decimale getallen, heel vaak werkt dat met een punt, niet met een comma. Dus decimale getallen met een punt. Var prijs per stuk is cola plus statiegeld. Var totaal 4 maal prijs per stuk. Console log. Fred moet concateneren. Totaal. Opnieuw concateneren. Euro betalen. Ik ga die code eens kopiëren. We gaan dat eens controleren in mijn papyrus omgeving. Als daar een fout in zit, kan ik die dan debuggen. Voilà. Fred moet €15,40 betalen, dat is toch iets anders dan die €14,35. Hoe komt dit? Het is een oefening op sequentie, volgorde van bewerkingen. Je moet dus eerst de optelsom maken, pas daarna de vermenigvuldiging. Dan gaan we naar de derde oefening. En de derde oefening gaat over operatoren. Operatoren is een moeilijk woord voor iets dat je waarschijnlijk kent. En dat zijn die bewerkingstekens. Plus, min, maal, gedeeld door. Maar een moeilijk woord, dat zijn onze operatoren. De operatoren die je gebruikt in wiskunde zijn ook operatoren die je kan gebruiken als we aan wiskunde doen met JavaScript. Er zijn wel een aantal die misschien een verrassend resultaat geven. Dus een operator is een bewerkingsteken uit de les wiskunde met hier en daar een klein verschil in notatie. Sommige scholen zijn het gewoon om een x te schrijven. Als het gaat om een vermenigvuldiging, wel, bij ons in JavaScript, ook in Python bijvoorbeeld, is vermenigvuldigen met een sterretje van asterisk, niet met een x. Dus, opgave. Dus we hebben hier een stukje code en naast elke console log functie vinden we een / comment terug. Een comment of commentaar is eigenlijk een stukje code dat wij als ontwikkelaar daarin kunnen plaatsen in onze code. En dat stukje zal niet uitgevoerd worden. Waarom steken wij dan stukjes informatie in onze code als die toch niet uitgevoerd worden? Wel, heel vaak programmeren niet alleen. Heel vaak programmeer je om iets te publiceren, online te plaatsen, te open sourcen, te delen in een team. En is het ook de bedoeling dat andere mensen jouw code kunnen lezen? Leesbaarheid is belangrijk. Daarom dus, als je een goed algoritme wil maken, met hoge leesbaarheid, dat je eigenlijk een beetje bijschrijft wat er precies aan de hand is in jouw code. Maakt het dus voor anderen veel meer begrijpbaar. Hier kunnen wij zien, console log x plus y, x is 10, y is 5. Als we dat uitvoeren, zal hij de som maken. We hebben dat in de vorige oefening ook gezien, een plusteken doet wat verwacht wordt, zal de som maken. Als we x min z doen, 10 min 4, zal hij het verschil maken. Maar wat gebeurt er met die andere stukjes code? Wel, we gaan eens op verkenning, we gaan eens die code copy-pasten.
hier in mijn Papyrus omgeving. Beetje moeten uitzoomen, ja. Oké. X plus y, 5 plus 10 is 15. Check. X is 10, min z, z is 4, is 6. Klopt. X maal y, 10 maal 5 is 50. Klopt. X gedeeld door z, of 10 gedeeld door 4, is 2,5. Klopt. Deze zijn dus te verwachten. Dit is dus een vermenigvuldiging. En dit is een deling. Nu komen er al twee heel speciale aan. X maal maal y komen we blijkbaar uit op een slordige 100.000, als ik me niet vergis. X maal maal y, 100.000. Welke bewerking wordt hier uitgevoerd? Niet twee keer maal, maar wel een macht. Hier staat eigenlijk x tot de macht y. Of 10 tot de vijfde. Oftewel 10 maal 10 maal 10 maal 10 maal 10. Twee maaltekens na elkaar is een machtsverheffing. Dus hier gaat het om een machtsverheffing. Tot de macht verheffen. En twee keer delen, of hier de modulo teken, het procentteken, x modulo z, komt 2 uit. X is 10, z is 4. Hoe kan x en z nu 2 uitkomen? Wel, dit is eigenlijk de restwaarde na deling. Wat er dus hier gebeurt bij de modulo deling, gaan we dus de restwaarde bepalen. Stel, wij gaan de cijfers een klein beetje aanpassen, zodat de rest is wegdoen hier. X wordt 50 en z 9. 5, want 9 maal 5 is 45, restwaarde 5. Nu nog eens een andere, bijvoorbeeld 11. 6. 11 maal 4 is 44, restwaarde is dus 6. Want als je dus die 50 deelt door 11, 11 kan daar 4 keer netjes in. En wat schiet er dan nog over? 6. Dus hier gaan we dus op zoek naar de restwaarde na deling. En als we dus hier in de comments kunnen noteren wat dat precies doet, dan gaan we hier zien. Dit is een deling. Dit is een vermenigvuldiging, een maalmaal is een machtsverheffing en dit is een restwaarde na deling. Dus een modulo teken is een restwaarde na deling. Voilà, dan laatste oefening voor deze lesvideo, voetbalveld. Tijdens de reis van Fred houdt hij halt aan een camping. Daarnaast ligt een voetbalplein dat men volledig aan het vernieuwen is met nieuwe grasmatten. Gevraagd. Fred wil berekenen hoeveel vierkante meter grasmatten men heeft moeten bestellen voor de heraanleg. Hij weet uit zijn ervaring als amateurvoetballer dat een standaard voetbalveld ongeveer 105 meter bij 68 meter meet. Gebruik je kennis van variabelen en operatoren en we gaan dus eigenlijk moeten berekenen hoeveel wat oppervlakte is van dat veld. Dus een simpele oppervlakteberekening die we hier zullen moeten doen. Als we die oefening decompositie ontleden, dan gaan we daarbij zien dat var lengte gelijk is aan 105. De breedte van ons veld, 68. De oppervlakte is lengte maal breedte. En dan kan ik printen naar het scherm. Oppervlakte van het veld bedraagt. Dan ga ik opnieuw concateneren. Oppervlakte. Vierkante. En dubbele aanhalingstekens consequent zijn. Voilà. Als ik deze in mijn Papyrus omgeving test om te kunnen debuggen. Oppervlakte van het veld bedraagt 7140, en hier zie ik dat dat er tegenaan geplakt staat. Nu niet meer. Dan kan ik dat foutje daaruit vissen en corrigeren en indienen. Voilà, dat is een simpele oppervlakteberekening die we hier gedaan hebben. De overige oefeningen, zwembad,
korting in de supermarkt, gemiddelde autorit, die zijn allemaal voor jou. Je maakt hier dus gebruik van de sequentie van de rekenregels van die operatoren om dit tot een goed einde te brengen. In de volgende lesvideo gaan we aan de slag met de selectie, of dus de if, else if en else functies. Tot de volgende!